donderslag bij helder hemel vanzelf. Volgens mij is iedereen helemaal uit donderen hier terug. Want wij, ja, de meeste mensen weten hier niks van. Oh, ik denk het personeel inmiddels wel. Maar dat inwoners van het dorp eens nergens van weten. Nee. En jij kijkt zo haast om 200 mensen gaan. Dat is flink wat mensen die dus net wist binnen van hun baan. Heb je er al wat reacties op Jette? Nou, reacties eigenlijk nog net, want ik ga nog net zo volle mensen hier sprutsen. Maar ik hoop gewoon dat ze weer te plak komen en dat zij dus ik maar de Melbotoast trokken en dat ze daar uitbreiden kunnen en dat ze daar emotioneel nog een slag kennen. Ik hoop eigenlijk net dat er gewoon werkloos komen te worden, totdat het hier helemaal stopt. Zit je al haast 100 jaar. Wat betekent dat voor het dorp qua skiernis? Dat is ook wel een stukje dat verdwijnt dan misschien. Ja, dat is gewoon super jammer. Ik bedoel, als je op een halm, dan is het gewoon beskuit en het is helwa hinderwafels en de koekjes van Helma. En dan denk ik, ja, dan stapt het hier gewoon maar de beskuiten en maar de breien inmiddels dan hier. En gelukkig is het terug maar de Melbotoast en ik hoop gewoon dat dat nog goed slagjes zullen en dat daar de mensen gewoon het werk blijven.